Ik hoor het al van iets van vroeger al. En ik hield van, nou, daar wil ik gewoon meer mee doen. Nou, dat is wel het verhaal van Annie, het albino-famke. En dat albino's in Malawi oppakt worden, ontvoerd worden. Ndangokhala ndikhunguloyera komanso tsitsiloyera. Koma anthu ena amaganiza kuti mafupa anga ndi tsitsi langa ali ndi mankhwala ena apadera owapasa mphamvu komanso chuma. Ndipo amachita china chilichonse kuti awapeze mafupa. Je hoopt echt dat het resultaat had, dat het lukt en dat er meer aandacht is voor de albino's daar. Nou ja, normaal was de eerste brief altijd mij, hè? Ja. Gewoon zwijgen, blablabla. Ja. Ja, dat weer een boek, de Vliegeraamie en ik. En dat weer een boek, daar wie in één keer het regime, wie om, er weer een oorregime kwam. En vrouwen die moesten van de squallen af, die moesten achter de dwaren blijven. Ze mochten net meer op stritten. En dat had me ook griezelig ongrepen, dat bij het wisselen van een regime, dat het in één keer van de ene dag op de andere dag heel oors wijzen kan. En we moeten beseffen dat het uiteindelijk voor een heel groot mensen zou wijzen kan. Het zijn allemaal handgeschreven brieven, hè? Ja, dat is inderdaad gedeeltelijk een bewuste keus. Nou is het ook zo dat mensen ook brieven online kunnen schrijven om het laagdrempelig te maken. En daarvoor kun je op de website je gegevens invullen. En je kunt zelf nog het een en ander aanpassen als je wilt. Maar in principe kun je een voorbeeldbrief gebruiken. En met een paar drukken op de knop is de brief verstuurd. Maar op 10 december schrijven we voornamelijk handgeschreven brieven. Omdat het ook natuurlijk het persoonlijke erin moet. Om zoveel mogelijk effect te laten hebben. En nu is natuurlijk de vraag, helpt het? Ja, het helpt zeker. Dat is een vraag die ik wel vaker krijg en die ik mezelf ook heb gesteld in het begin. Als je kijkt naar de actie die Amnesty voert, zowel door middel van schrijfacties of petities, zie je toch dat ongeveer 1 op de 3 mensen, dat het daarvoor echt effect heeft. Dus echt mensen die vrijgelaten worden, mensen waarvoor de omstandigheden verbeterd worden. Dus het heeft wel degelijk effect, ja. I'm Pipiu Am. I worked at All World Federation Austrian Union as a general secretary, and I'm a former political prisoner. We vieren al hier acties en we brengen de brieven rond in onze dorpen naar de schreeuwers. En als ik dan op de fiets zit in de winters en het is hartstikke koud, dan denk ik bij mijn eigen, ik zit op de fiets, de meesten zitten in een door stijl. En dat geven we wat aan. En dat jouwt je toch wel een goed gevoel, van dat is toch wat dorst. De kist vindt het net, niks. Dan is het machteloos. Maar door het schreeuwen. En toch het schreeuwen is toch wat waan. Ja, is de aandacht erop vestigen.